Maar wat is dat dan nou? Ik weet het niet, ik kreeg het heet onder de vuur, ik werd die ketel gegooid en nog stond ik in NC. Wie een duvelke ouden duurskip. Hasses kinger. Kom eraf. Kom eraf, eens gezien maar van sneeuw lek. En twee? En twee hoppelijk keer. Lief dames en heren, ons maag is weer terug. En daar ben ik zo blij mee. Dat vind ik wel een viertje weer. Ja, dat laten we een viersje maken. Ik maak me kwijt met die akelige duvels. Het is uiteindelijk vastgelopen. Dames en heren, daar gaan we nu dan ook echt met beginnen. Ik wil Geert de Buun vrijmaken. En dan hebben we hier een optreden voor Koen Jansen, die we dadelijk op de duvelbal nog zien op die reprise. Maar nu is ze hier, dames en heren, Koen Jansen! Want alle koeien kunt vandaag doen naar. Stap, kus, lekker op bed. Goed geslopen, ogen open en opgelet. En wie een dag die wil nog beter dan bed. De vaste lopen, de verroosje van het. Nog één keer, nog één keer, nog één keer. Het is vandaag en want alle koeien kunt vandaag weer omlaag. Stap, kus, lekker op bed. Goed geslopen, ogen open en opgelet. En wie een dag die wil nog beter dan bed. De laatste lopen, de verroosje van het. De laatste lopen, de van het. Jongens, veel plezier met de duvel! Mijn stem is bijna nimmer te huren en dat is toch een teken dat er binnen de Lucifer droed wil komen en zich aan u wil laten zien. En dat kan natuurlijk niet vanzelf, dat kan maar op één manier en dat is door onze opperduvel, en die wil ik dan ook Geert het woord geven, onze opperduvel Erik Gooshuis. Dank u wel, Bram, voor deze schoene introductie. En leef mensen, fantastisch dat je ondanks de duvels weer toch met redelijk grote getalen hier naartoe zit gekomen. Om te komen kijken in het 13 keer 11-jarig jubileum van de Steiler Ketelgericht naar onze jubileum Vors Lucifer. Lucifers heersen al 13 keer 11 jaar lang op stijl met de duvels. En een bijzonder jubileumjaar vroeg in de bijzondere Lucifer. En de Lucifer die de vastelovend aan de vod heeft hangen. En die ook de historie van de Steilerse vastelovend heel goed kent en heel goed heeft beleefd. Deze jong lijkt te popelen. Ik kan niet wachten om zich aan u te presenteren. Deze jong is ooit alles een keer weer op nu gegaan in de Steilerse jeugdvasteloven. En deze jong is al heel nadrukkelijk betrokken bij vastelovensvereniging De Ketelaars. Deze jong is al heel actief bij ons geleden Ketel Kids. Mag ik gruwelijk presenteren Vors Lucifer 2026 Roy Krijn.
duvels en duvelinnen, hij staat er dan Vorst Lucifer 2026, Roy Krijn. Lieve dames en heren, hij staat er bijna in volle naad op wie een echte duvel, maar hij is nog niet gans compleet. Ik mag u allemaal namens hem en namens het bestuur van de Keteliers uitnodigen om mee te trekken naar zijn vriendenkring, want daar breekt dadelijk de duvelsbal los en daar wordt Roy geproclameerd als Vorst Lucifer 2026. Je mag aansluiten dadelijk achter die prachtige duvelswagen met de rokende ketel. Die gaat voorop met onze nieuwe Lucifer en die wijzigt de weg naar ons duvelshoom. Ik wil u allemaal hartelijk bedanken dat je hier die helse temperaturen en die weersomstandigheden vol hebt gehaaien om naar deze nieuwe Lucifer te kijken, hier uit die hellepoort. Dames en heren, jongens en meisjes, bedankt en tot ziens op de duvelsbal. Het begint al gaat te roken en te donderen en dat is dus het teken dat we Vorst Lucifer naar voren kunnen gaan horen om hem te proclameren. Gehoord al ons jubilerende joekskapel, Zeest van Kloor om het lijflied van vanavond in te zetten. De duvelsbal en dat is het teken dat het bestuur van achteren komt met onze nieuwe Lucifer. Dus ik zou zeggen jongens, zet maar in. En lief duvelinnekes. Wat fijn dat jij in grote getalen vanuit de Kelp, vanuit de Oezel, van het Limburg Schutterijmuseum mij ziet gekomen naar zijn vriendenkring om hier aanwezig te zien bij de proclamatie en installatie van Vorst Lucifer 2026. Roy Krijn! We gaan nu starten met de proclamatie en installatie van Vorst Lucifer 2026. Als eerste Vorst Lucifer wil ik de hoesorde omhangen die hier bij het bestuur van Vastelovensvereniging De Keteliers. En natuurlijk, zoals elk jaar, met dank aan de jongens van de Joekskapel, de Golden Ketel, de plaquette die ooit door de Joekskapel geschonken is aan de Lucifer, en die woordelijk elk jaar te dragen. Die is namens de jongens van de Joekskapel, de plaquette Golden Ketel.
En dan natuurlijk regeren over de Steiler Duvels. Dat doet ze met een Duivelse scepter om mensen eens aan te tonen. Dat is toch een jaar lang, een jubileumjaar lang voorop geweest in de Steiler vastelovend. Voor Lucifer 2026, Roy Kreng. Dit is de Lucifer en de Busto het ganse jubileumjaar lang. En daarom, leefduvels en leefduvelinnetjes, wil ik heel graag de proclamatie met u delen. Wij, Vors Lucifer 2026. 47 jaar jonge aanvoerder van de Steiler Duvels. Als zwergerke geboren in het Tegersgashuis en in zijn jeugdjaren opgegroeid op Steil. En zoon van ons aardbestuurslid Geert Krijn en Annemie van de Kapper Beurskes. Al 2 keer 11 jaar, vandaag precies vandaag zelfs, voor Duvels gelukkig met zijn meidje Nathalie, een echt Steilers duvelinnetje en grootste vader van 2 duveltjes, Ties en Nicky, die allebei lid zien van de Ketelkids. Hoes haaiende in Steil Noord-Noord op de Beekpungen, nummer 4 keer 11 plus 4. Met de Moes, de kostverdienend als technical consultant bij Philips. En al jarenlang betrokken bij Vasteloversvereniging de Ketelaars als lid van de schade. Maar ook zeer nadrukkelijk betrokken bij ons Ketelkids. Verder gepensioneerd baltovenaar bij TSC 04 en actief als trainercoach bij de JO13 van TSC Irene. En altijd in vuur en vlam voor de beste club van Rotterdam, natuurlijk Feyenoord. Penningmeester en bestuurslid bij kindervakantiewerk Steil Alland. En 3 keer 11 jaar geleden Steiler Soppersprins en actief lid van de Aardsoppersprinsen die in 2026 6 keer 11 jaar bestond. En dan ook volledig verdiend in het jubileumjaar 13 keer 11 van de Ketelaars, uitgeroepen tot Vors Lucifer van het jaar 2026. Verklaren hij dat we vastelovend gaan vieren van het Globetrein, Wies in de Maashoek en van de naam Wies op het Kaloer onder het motto: deze vastelovend, geen voetbal, garde of klikken met de moes. Als zwerger geboren kom ik dit jubileumjaar als Vors Lucifer toes. Is ondertekend Vors Lucifer 2026, Roy Kreng. En Roy, nog zo'n volledige functiebus kunnen we dich ook aan het werk zetten. En het eerste wat ik toch zou willen vragen is aan die leeftijd meidje de hoesorde om te hangen. De hoesorde die huurt bij de Steiler Duvels.
de kinderen, daar kunnen we ook een onderscheiding voor, maar dan komen we later, en later is morgen, komen we weer op terug. Roy, ik heb nog één laatste opdracht voor dich. En dat is een bloemke aan te bieden aan Nathalie. In elk geval voor de tijd die we van hem kregen om dicht te reguleren, maar ook over alle gezellige gesprekken die we de afgelopen maanden hebben gehad. Op een externe locatie, maar ook zeker bij je thuis. Dan is de Tegelse vastelovend compleet. Het palet is volgeschilderd en wij gaan hier een fantastische vastelovend van maken. Vastelovend samen en ik wens ik iedereen een geweldige avond toe. te komen. Ik zie hier het prachtige boerenbroedspaar met hun getuigen. Kom aan de beugel. Hier steekt de naam van de drinken. Kom aan de vuur en meld ik boven aan de helft. Uiteraard ook de prins van Hoogbliering moet naar vuur komen. Kom aan de boven. Ik wil hier volgen het trio van Vastenloversgezelschap, de Douglas, hier naar vuur. En natuurlijk ook het trio van Vastenloversgezelschap, de Weerpiet. Laat ik hierboven maar zien.